Ladies and gentlemen, Pielhaas en Pielhaas in het woord. Wij gaan verder kijken naar de beste liedjes uit de geschiedenis van het liedjesfestival uit Venlo. De liedjesfinale van de Pielhaas vond dit jaar plaats in de boksring, die speciaal hiervoor in de Schouwburg was neergezet. Te zien hebben jullie de eerste ronde goed doorstaan, want jullie zijn niet KO geslagen. Nee, we staan er nog. Dus ja, daar op naar de tweede ronde. Hè? Wat verwachten jullie ervan? Feestje, Ja, positief. een positief feestje. En we gaan gewoon knallen. We gooien de beuk erin. Ja, hoe zijn we dat? Het glas is half vol. Ja. We En zijn positief en we hebben ontiegelijk veel lol. Het aanwezige publiek werd steeds enthousiaster rond de ring. die doen meer tekst lezen dan even dan op de artiesten letten. Maar ik denk de tweede ronde gaat dat helemaal anders. Want ik persoonlijk vind de tekst ook altijd heel belangrijk. En je ziet gewoon dat de mensen echt naar ons kijken, denk ik dan. Maar voor mij zien ze de tekst aan het lezen. Maar oké, dan kiezen ze maar even ons in. Ook goed, wij blijven positief. Ja, we blijven zeker positief. En we hopen dat dadelijk het publiek lekker mee gaat doen. En dan gaan we er een feestje van maken. Sowieso altijd de tweede ronde is net iets, er zit net iets meer beleving in. Ja, net wel losser. Ja, net iets meer beleving in, ook bij het publiek, maar ook bij ons, Ja. dan de eerste ronde. Het is gewoon een kwestie van genieten, dus dat komt wel goed. Hè? En nou tot slot, hoe ervaren jullie het publiek zo rond die boksring? Ja, rond de boksring, dat is fantastisch. Dat je overal wat hebt staan, dat is Ja. superleuk. kunt Dan er begint echt het rustig, maar Je kunt er echt met spelen, dus meer van dat je links, rechts, je meer kiest Ja. van wat doen we met het publiek. Is toch wel iets. Het positieve en het plezier van alle artiesten straalde er vanaf. Deze keer is gewoon toppie. We kwamen op de bühne en de mensen doen allemaal mee en dat doet het voor het gevoel. En het gevoel, zo heet het liedje nog, dus het was klasse, echt wel. Het gevoel was super. Het gevoel was super. Ja, klopt. Superleuk, super spannend. Gewoon een belevenis. Echt gewoon genieten. De nieuwe formule is, ik moet positief, helemaal positief. Dus ik moet de commissie ook een pluimpje geven, de nieuwe opzet met de boksring. De promotie van tevoren is gewoon geweldig. Het was een beetje af en het zwakken en nou met de boksring en alle lichten en rookeffecten allemaal. Pluimpje voor de commissie, liedje, echt waar. Het is ook een genot om te staan dan. Ja. De tweede ronde, ging dat beter dan de eerste? Het voelde lekkerder, ja. Ja, dan ben je al een keer geweest en dan valt er toch wel iets van je af, moet ik zeggen. Het is even goed spannend, maar heerlijk. Genieten. Hoe ervaren jullie zelf het niveau van de andere artiesten? Ik vind het allemaal een goed niveau. Ik heb niemand die er uitschiet, maar ook niemand die eronder zit. Dus we staan allemaal gelijk in mijn beleving. Uiteindelijk ging er niemand knock-out en werd de wedstrijd op punten gewonnen. Met 57 punten wist Proefbaar voor de tweede keer op rij de finale te winnen. Tamara en Stef slepen de felbegeerde wisseltrofee in de wacht met het liedje Op weg naar Mergen. Waar gaan we naartoe? Een hele mooie wasseloot, ja. Ik ga dit, normaal gesproken winnen die nog een keer. Nee, dit. Ja, we gaan zoiets idee dat we heel mooi zien. Dit is echt, ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik nou moet zeggen.
is wel weer boven verwachting eigenlijk. Jullie zijn echt overrompeld, begrijp ik. Klein beetje wel, ja. Jij ook? Ja. Nou, dat is heel simpel. Zijn jullie plannen om ook Limburg in te trekken met de LVK? Ja, daar hopen we wel toe. Dat is wel een doel, maar ik denk dat wij morgen eerst heel even... Dit laten we zinken. En dan kijken we daarna wel weer als we opnames hebben gehad over wat we met Limburg doen. Oké, en dan denk je, hoe ziet het er straks in IJsselstein uit? Oh, Dronken, denk ik. ik denk dat best gezellig. Vanavond denk ik helemaal naar de en dan... Stef, Oh, sorry. dat wil ik echt niet zeggen. Maar ja. En morgen zien we wel... Ja, dit is echt... ik zou hier eigenlijk een beetje... Ja, wie kijkt of niet. Oké. Tweede werd goed zat met positief. Op de derde plaats eindigde Gen 4 met als bron van geluk. De laatste plaats op de CD is gereserveerd voor het zootje, met het liedje Het Gevuur.